ben Zoe Abelskamp en dit is mijn vriendin Penna. Ik ben gewoon om te oefenen en ik zie, ja, als het goed gaat dan is het meegenomen en ja, gaat het niet goed dan is het gewoon oefenen. Heb je er zin in? Ja. Heb je vaker meegedaan met wedstrijden? Ja, wel eens met springen en één keer de dressuur, maar dit nog nooit. Zenuwachtig? Beetje. Mijn naam is Wim Grens en ik doe eigenlijk heel veel met eventing. Dit is een heel leuk evenement. Ik denk dat er heel veel, met name beginnende ruiters, er erg veel aan hebben. Jonge paarden die kunnen ook heel veel leren. Gelukkig zit het weer mee, dus de bodem is goed. De bodem is altijd erg belangrijk voor paarden als ze moeten galopperen op tempo. En dat is hier allemaal heel goed voor elkaar. Ik probeer een heleboel dingen te beoordelen aan de hand van een lijstje. Maar je moet er natuurlijk ook van uitgaan dat het hier om niet zo van die ervaren ruiters gaat en om niet zo ervaren paarden gaat. En dit eigenlijk dus een oefencross, ik zou haast niet eens willen zeggen een oefenwedstrijd, maar meer een oefencross is. En dat is natuurlijk niet echt de standaard van een wedstrijd, hè, van een grote wedstrijd. Maar we proberen daar, iedere ruiter die krijgt een papiertje mee met opmerkingen en tips. En dan proberen we er ook altijd een paar positieve dingen bij te zetten. En ik heb bij een heleboel protocollen erop kunnen laten schrijven van goed paard, paard kan goed springen, hè, met een beetje trainen kunnen jullie een echte wedstrijd rijden. Dat soort opmerkingen, dat is toch wel heel erg positief en leuk. Veel deelnemers zijn natuurlijk toch wel erg geconcentreerd, misschien een klein beetje zenuwachtig. Er zijn denk ik veel deelnemers bij die dit niet altijd doen. Hè? Dus het zijn misschien gewoon dressuurruiters of springruiters of recreatieruiters. En die doen nu eigenlijk voor het eerst met hun paard of pony mee aan een dergelijke wedstrijd. En dat is best moeilijk, hou er rekening mee. Hè, dit is toch nog weer anders eventjes dan, laten we zeggen, een gewoon springparcoursje. Dus de ruiters zijn over het algemeen wel gespannen als ze beginnen. Maar dan moet je maar eens kijken, als ze klaar zijn, dan zijn ze zo ontzettend blij. Dan hebben ze allemaal een big smile op hun gezicht. En dan zijn ze ontzettend blij dat ze het voor elkaar hebben gekregen. Dus dat is altijd wel het leuke van dit soort evenementen. Succes! Wat een werk dit, hè? Hij is enthousiast. Hou vast. Berg op. Juist. Bovenbeen even terug. Ja, goed zo. Dit is weer goed. En been. Nee, niet te veel slaan. Doe je met je been, hè? Aanvallen. Goed. Juist. Ritme houden. Voldoende ritme houden. Voorwaarts denken. Kijken naar voren, naar je tweede hindernis. Kijken. Goed zo. Heel goed. Dicht maar op. Kom. Goed zo. Hoe was het om mee te doen? Ja, het is superleuk. Het was een superleuke ervaring. En hoe voelt het nadat je gewonnen hebt? Superleuk. Ik had niet verwacht. Want de eerste ging heel erg slecht, de eerste rondje maar twee rondjes. En zou je dit volgend jaar weer willen doen? Ja, zeker. Laat de bak. Goed zo. Hij mag best een beetje kijken naar die plank, maar moet wel uiteindelijk gewoon druk op de achterbeen kijken. Dus niet te veel loslaten aan de voorkant. Kort houden aan de voorkant. Houd tegen. En been. Ja, heel goed. Niet te veel inrijden. Wachten. Twee benen erbij. Heel goed. Fantastisch. Zo lossen ze erop, hè. Maar hij moet dat leren. Twee benen, kom maar, deur, en door. Twee benen van mij, jij mag het helemaal doen.